Geef ik niet meer de hand. Nou. Conciërge Gosse Kamminga gaat na maar liefst 37 jaar in het vak met pensioen. En dat vreeg het om een feestelijke afskiën. Ze hebben mij verteld, dat moest altijd op een hechtepunt stapje heen. En dan ga ik nog wat tijd voor andere dingen. Want ik heb 8 paken bijbelcijfers, wat ik heel leuk vind. Dus dat is de reden dat ik nog steeds van ik stapje. Wat zul je het meest missen in dit werk? Ja, de saamhorigheid heeft de meesten om me heen. Ik mag graag meesten om me heen hebben. Dus mijn collega's sowieso, maar ook de band die er al hier binnen. Die het altijd met alle ditjes en datjes bij de conciërge komen. Het afskiën is net makkelijk voor Gosse en zijn collega's. Waarvan één in het bijzonder, namelijk zijn vrouw. Eigenlijk wel heel jammer, want we zijn toch wel eigenlijk een team. We zijn wel altijd op squallen, dus heel leuk. Maar het is ook wel begrijpelijk dat er nou zijt van wie je nou uitenlander in die zin op squallen. Ik vind het leuk. Dat is heel leuk, jazeker. En daar hadden ze dus ook nog een mooi spanhoekje voor mij. Hey. Wat vond de band van jou als conciërge? Weet je dat? Nou, de meeste zag ik had, die vond het altijd leuk met mij. Ik hou wel van grapje hey. En nu zijn ze ook al van waarom gaat gasten of stapje. Dus ze vindt het wel jammer, zei ze. Ja, jammer natuurlijk. Ja, jammer, want hij was een beste fan. Ja, hij was altijd heel blij en positief. Ja, dat kan wel mee. Hey. Nou, Gosse, heel erg bedankt voor deze mooie jaren hier op school. En het was hartstikke mooi en geniet van je pensioen. Dit boek gaat echt, ja. Maar ik hoop dat er weer andere boeken hier zijn. Hey.